Oké, van daar is het staan bij de tiende, bij de halfstak bij de tiende. En hier die strakland en nu daar we zij halsjaan. Ja, dit is een beetje een vaterzee. Maar dat is een eikenboom en die wordt het veel halt geven. En maar gaan. Dit Engelander die had je gezegd dat wordt een zeer koude winter geven. En hij had een klampenhal gezegd, dus ik die dan van jou doe. En dan hadden ze hem gevraagd, nou hij dat wist dat wordt een koude winter geven. Nou, hij had met een Indianer gereed. En die had gezegd dat wordt een zeer koude winter geven. En nu dat hij een grote klampenhal aan. En dan, dat is een man die weer nog nieuwsgierig wordt. De Indianer dat wist dat wordt zo'n koude winter geven. Als hij dat dus doen kan, of als hij dat in de natuur zijn kan. Dan wordt hij zich rechten. Oh, zie dat weer zo einfach. Hij kijkt dan maar uit en nam nu bij de Engelander, maar dat is een grote klampenhal aan. Dat wist dat heeft een koude winter. Door recht hij zich nu. Zo de Engelander recht zich nu om Indianer en de Indianer die recht zich nu Jan hoeveel altijd recht aan. Zo bad weer ze 50% recht. En Emma gaan. Hier zou van jou bij Strakland. En ik ga de zomer even alles aan dit je doen, mijn vaart gemerkt. En nu moeten we nog schwind te goede laatst Holz jagen. Zo. Gewoon hier nog een beetje zo wijzen dat van der Sonnenschijndag. Maar 24 graden. Niet te heet. Hier hebben we een klampje. Van der klok 8:30 's morgens vang ik aan. Klok 4 's morgens stond ik op en ik meer hier small sippelen kollers en alles uit schijnen eten en dan nu dat we halt zijn. Ik die van hier nog een beetje jas. Mijn vriend wordt met halten komen. Du hast ja onze office door, dat kleine klootje. Dat weet je wie wat dat is, dat is je secret. Maar daar we gaan, dat is hier bij zo'n wunderschöne dag van dir. Hier steht noch mein Ola John Deere, dat is 1976. Dat is een Duitsland gebied. Schändlich van het Traktor, der heeft al zeer geschafft hier. Maar we gaan, dat zit hier zo schmack rein, aber du zijn al eens twee kijken doen. Die blijven afhangen aan geld te worden. Dat wordt nu niet lang duren. Ik wil niet zeggen dat ik nu winter luren doe, maar ik ruil me ook weg voor. Zo, wie wil nu van jou zeer halt zijn en morgen komt de Freibad hier en dan wil we dat alles spelen. Maar ja, dat zeer schijn, wat ze een beetje houden kan. En ja, kijk maar daar, daar hebben we een deel rijden. En we gaan. Ik wens jullie ook al een zeer schönen dag en mag Gott je zegenen. Dankzij.